Vandaag leer ik jullie samen met mijn Dance Squad hoe je moet dabben. Woep. Over het ontstaan van de dab is wat discussie. Een grote groep zegt dat de move voor het eerst in de hip-hop scene werd vertoond. En anderen vertellen dat de move ontstaan is toen een paar kerels moesten hoesten. De dab werd pas populair toen sporters het deden nadat ze een goal maakten. De dab is niet moeilijk en superleuk zelfs. Je gaat één arm strekken en de andere plooien. En dan ga je hoofd naar je geplooide arm brengen. Zo. Woep. Dat is dabben. Dat gaat heel goed, zie ik. We gaan het eens op muziek doen. High five! Woe! Wil jij graag eens van mij een persoonlijke dansles? Surf dan naar vtmkazoom.be of ga naar de VTM Kazoom app en doe mee met de wedstrijd.